niks over geschiedenis. Ik weet niet precies wat maatschappijleer is. Ik heb geen wereldoriëntatieboek. Mentale kennis is al jarenlang zoek. Maar wat ik weet is 1 en 1 is 2. En als jij mee wil gaan in dat idee, dat zou werkelijk wonderlijk zijn. Ik weet weinig over algebra en nog minder over fysica. Ik weet niks over economie, maar wat ik weet over biologie, dat is simpel, 1 en 1 is 2. En als jij mee wil gaan in dat idee, dat zou werkelijk wonderlijk zijn. Ik ben zeker niet verslaafd aan studeren. Ik lig liever in de zon, maar ik zou een bibliotheek van buiten leren als ik jou daarmee hoor. Maar wat ik weet is 1 en 1 is 2. Maar kijk, precies vader en zoon. Toch als jij mee wil gaan in dat idee, dat zou werkelijk wonderlijk zijn. Dat zou werkelijk wonderlijk zijn. Dat zou werkelijk wonderlijk zijn.